Ik ben ook heel blij dat ik uiteindelijk dus die keuze heb gemaakt. En had ik echt zoiets van, wauw, dit lijkt me echt super cool om te doen. Ik vind het echt cool om te presteren, om competitief bezig te zijn. Maar het had wel een bepaalde vrijheid ook, waarin ik zelf kon bepalen wanneer ik een toernooi ging spelen, hoeveel ik ging trainen en het op mijn manier eigenlijk meer als individuele sporter kon gaan doen. Nou, gaan we even omkleden, want ze willen even een interviewtje opnemen. En ik moet iets leukers aan dan mijn mooie trui, geloof ik. Dus, Hi, I'm Fatima Moreira, Melo, and I'm from Holland. And I'm a poker pro since September 2009. I discovered poker actually by playing on my ex-boyfriend's account. Poker to me is a real mental game. Okay. Yeah? Right, yes. Okay. Torture is over. We gaan zo nog aan de pokertafel zitten en met chips schiemelen, wat ik heel goed kan. En ik ga uit een Lamborghini stappen. Nou ja, laat maar dan gewoon in rijden, denk ik dan. Interviewing Fatima is really a great pleasure because she's a real professional. She knows what she has to say, she knows what she wants, she's fresh, she's really, you do one thing straight and everything is good. You don't have to hit by mysterious specters. He pointed to the graveyard over on yonder hill. I paused in cosmic reflection. I'm Fatima Moreira de Mello and I'm a poker pro since September 2009. I used to be a sports player, field hockey. That's a lot of physical with a bit of mental stuff in it, but poker is really, really just a mental game. Nou, ik denk dat het wel meespeelde dat ik sowieso vrouw was. Ik denk dat PokerStars het wel heel leuk vond om ook een keer een sporter te hebben, of een oud sporter die toevallig ook een vrouw was en dan ook er leuk uitziet misschien. Maar ik denk dat het vrouw zijn ook wel heel belangrijk is geweest. Omdat het toch wel iets is, wat, het is toch een mannenwereld, een pokerwereld. En ik denk dat het toch ook wel echt iets is wat vrouwen ook heel goed zouden kunnen. En terwijl er nog heel weinig vrouwen zijn die het veel spelen. She has everything. She has the mind, the look. En de talent. It's gonna be really hard. I mean, some of those guys have really good rankings, like in different tournaments, and it's gonna be tough. But I'm looking for it. Morgen moet ik geloof ik hem achter klaarstaan, want het wordt niet hier in de buurt opgenomen, het wordt in de studio opgenomen. Nou ja, het is natuurlijk heel druk in Parijs en het is buiten de ring, geloof ik. Dus achter klaarstaan, dus denk half acht ontbijt. En ik haat vroeg opstaan, dus het is geen feest. Zo dadelijk zien we hoe het afloopt voor Fatima in Parijs. Alle info over dit programma vind je trouwens op morethanjustagame.nl. Tot zo! Je bent weer terug bij More Than Just a Game. We bevinden ons nog steeds in het sprookjesachtige Parijs, dat 's avonds een stuk mooier is dan overdag. Fatima merkt hier allemaal maar weinig van. Zij is hier niet naartoe gekomen om toeristje te spelen, maar voor iets heel anders. Ik ga meedoen aan Stars of Poker en voor Canal Plus in Parijs dus. Het is een Franse zender, ook Canal Plus. En er spelen 6 pro's aan mee als ik mezelf daarbij reken. En een aantal qualifiers. Het zijn 3 tafels van 6, dus het wordt 6 max. En 1 tafel met alleen maar pro's. En 2 tafels met 5 qualifiers en 2 celebrities. Dus Chabal gaat meedoen, die rugbier. En nog een of andere Franse acteur die ik niet ken. En ik dacht, nou dan word ik een semi-celebrity, maar die niemand kent in Frankrijk of zo. Maar ik zit aan de tafel met de pro's. Ja, er staat best veel geld op het spel. Er staat een ton op het spel. Dus het zou wel een heel leuk kerstcadeautje zijn. Fatima is de enige vrouw in een mannengezelschap. Maar dat gebeurt er wel vaker. Ik ben niet echt een meisje die de standaard meisjesdingen doet. Nee.
Dus in de zin van stoer. Ik durf wel dingen aan te pakken die anderen misschien niet aan durven te pakken. En dat vind ik wel stoer. Everybody, let's go! Ik vind het heel leuk om met die gasten die allemaal pokeren en dit en dat vertellen. Ja, ik voel me daar heel goed bij. Ik vind het heel leuk. En ook, weet je, je hebt hele erge verschillende individuen die rondlopen. En iedereen is gewoon echt zichzelf. En soms misschien zelfs te, weet je. Ik vind ook soms dat ik denk aan tafel dat er iemand weer zit, weet je wel. Die er niet uitziet. En dat ik denk, gast, weet je. Je ziet er niet uit, maar prima, weet je. Jij wil er zo bij zitten, fair enough. Dus ik vind het aan de ja, ik vind het wel mooi. Fatima en haar mannelijke collega's zijn hier natuurlijk maar voor één ding. I think it's a very good lineup. And it's a good first prize too, you know. 100.000 euros. Could come in handy. 100.000 euro verdienen met een paar uurtjes pokeren? Daar spuug je natuurlijk niet op, zou Marcel zeggen. Hoe zit het trouwens met de zenuwen? Nou, nerveus. Het is een groot woord. Ik kan wel echt zin om te spelen. En ik weet nog niet hoe de structuur gaat zijn, dus dat is wel irritant. Maar het schijnt dat ook weer bij tv-producties. Het is mijn eerste keer dat ik een tv-programma van poker meen. Dus dat ook weer beïnvloed wordt door de productiemaatschappij als het te langzaam gaat. I'll be honest, I know very little about Fatima. I mean, I know I've heard of her, I've seen her on, you know, on the internet. But we've never played together, so I'm looking forward to seeing. She's probably very competitive. You know what all these sports women are like. They're just ruthless. They want to, you know, emasculate all men. So I'm sure she'll be in there trying to rip everybody's balls off. Ik vind het gewoon goed voor mijn ontwikkeling dat ik hier nu ben. En dat ik voor de PCA wat training krijg. En alles is voor mij een ontdekkingsreis en ervaring. Dus ik vind het wel goed dat ik dit net voor kerst ben gaan doen. En ik doe mijn best en meer kan ik niet doen. Maar ja, met al die Franse haantjes hier valt er misschien wel veel eer te behalen voor Fatima. J'ai jamais joué avec elle, mais je suppose que je joue très bien, mais déjà c'est un plaisir de la regarder. Et j'espère que je vais passer le plus de temps possible à table pour à côté d'elle pour voir enfin comment elle joue. Het is toch best wel een aparte wereld. Want als je niet pokert, dan ga je er niet in verdiepen, zeg maar. En het is niet bij studiosport wordt het niet, zien mensen het niet. Je kunt het pas laat op de avond zien. Dus het is altijd wel iets wat nog steeds afgezonderd is van andere sporten of andere, weet je, van de primetime dagtelevisie, weet je wel, avond-tv. Waardoor mensen er minder gevoel nog bij, of een minder grote groepering er gevoel bij heeft. Terwijl al wel heel veel mensen pokeren.